Ik heb net gehuurd het in opdracht van Angerenhandel. Dus is hij niet verantwoordelijk voor al die rare regels. Maar is dat de overheid die hem dat opdrukt? En aangezien wij die mensen niet hier hebben en dus ook niet kunnen verdedigen, kan ik voor deze regelhandels vrijspraak vragen. En als het in de ogen van Vos Lucifer en zijn duivels niet kan, dan alleen maar schreeuwen. Nou, ik ben eigenlijk ook niet voor de dood in het frietvet van de frietkom. Maar aangezien dat je toen nog niet zelf kunt regelen dat er op een duivelsbal gerookt moet worden en dat er geen meer friet in die teutjes komt, wat ik overigens echt jammer vind, ga ik ondanks het pleidooi van de advocaat echt niet met hem met. Maar ik ga met een openbare aanklager mee. En ik verordeneer dan ook het oordeel. En dat oordeel doet de dood in de ketel van de steile duivels. Duivels, pak hem op. Breng hem naar Vos Lucifer voor een schone barbecue. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Oh. Zullen de automobilisten gedupeerd worden als die tunnels weer eens gesloten waren. En de winkeliers in het centrum het kind van de rekening worden en tot het verkeer in de stad hartstikke vastligt. Nou, dat is een hele mond vol. Maar weer kregen we dan heen om het schavotje. Ik wil je naar voren laten komen, ingenieur Wie van Stratum van Rijkswaterstaat en tunnelbouwer Luigi Galleria. Galleria? Nou, twee nogmaals. Daar moet ik even goed opletten. Want daar zal nog wel get te horen zijn. Een Italiaans klinkende naam. Een vakantieke in Toscana is nooit weg. Dat had ik echt wel weer gedacht. Maar deze reis zit er voor dich, letterlijk en figuurlijk, geen mensen. Als de duivels die verdachte nog eens even naar boven brachten, zodat de euro's kosten vragen wat zij van de beschuldiging aan adres vingen. Eerst moet ik jullie vertellen dat die van Straten niet kunnen komen. Die vastzitten bij een tunnel in de gemeen. Daarom, ik ben binnen alleen. Amper
Of wie zei ze? Vaatje. Zeg toen maar eens eerst wist hoe bus. En of ze die aanklacht bij die toegestuurd ook gelezen is. Excusi, meneer. Ik ben Luigi Galeria. En ik heb die aanklager tegen mij zeker aan waar gekregen. Maar ik snap er niet de vuren van wat er staat. Van waar er staat, snappen we ondertussen ook al niks meer van. Op dat gebied zitten we weer op eigen. Maar, vertel door mij nou eens, wie stond over die tunnelsluiting denkt? Nou moet jij goed luisteren, mannetje. Van stratenmannetje, Luigi, wie dacht het toch wel dat we de veiligste tunnel van de hele wereld gebouwd hadden. En tot nou toe kloppen dat ook wel. Dus wat is toch niet goed aan? Dat dank me de koekoek. Als die tunnels altijd gesloten zien en er kunnen geen auto's door, dan kunnen er ook een ongelukken met die auto's gebeuren. Galeria, daar is het nog niet van druk, hè? Wat is het door om op te zeggen? Ja, ik zal je eerlijk vertellen. Bij je plannen van de boel heb ik, Luigi, nog tegen mijn straten gezegd. Dat gaat je niet te goed. Dus te veel toeters en bellen. Er hoeven maar gek te gebeuren. En alles. En iedereen staat stil. Zien er misschien ook getuigen die gezien hebben dat die tunnels zo gesloten waren? Of is het een hersenspinsel van de openbare aanklager? Hersenspinsel. Ja, een hersenspinsel? Ja. Ja. Dan laat de heer griffier maar eens vertellen wat hij wekelijks meemaakt als ze naar de schriefles in mijn schrift moet. Nou, dat zal ik u zeggen. Ik heb een haat-liefdeverhouding met de. Du kunt eigenlijk wel spreken van een knipperleefrelatie. Want wie de A73 pas open was, toen dacht ik bij mezelf, griffiertje, dat gaat vanaf nu van Opsteel naar Maastricht voor de schriefles, dat gaat goed. Maar wie ik door nog praktisch iedere week en iedere keer voor Jan Joker, voor de gesloten slaagbuim, kwam stil te staan, word ik hartstikke gek. Toch heus toch niet met die gesloten slaagbuim voor te tonen, dat was toen wie je al. Zeg, meneer de advocaat. Wilt je je gelijk bezig gaan met zaken die de aanklacht behelzen? En niet met dingen die misschien wel waar zijn, maar dat zijn randzaken. Ja, en als de heer griffier hier als getuige gehuurd wordt, heb je toch niet tussen te mengen. Zoals gezegd, word ik hartstikke gek wie ik daar stilstik. Ik draaide helemaal door. Ik kreeg zo'n dikke nek. Advocaat, ik weet dat hij er zo ook heeft. Maar dat hoeft ze niet extra te zeggen. Ga verder, griffier. Leuk, Zieke. Als ik niet meer moet vertellen wat ik te zeggen heb, dan zoek ik maar een andere nollers. Nee, griffier. Advocaat, kom er niet meer tussen en geef wat verder met de verhoor, griffier. Daar stink ik dus. Met mijn dikke BMW X6. Met elektrische ramen. Met elektrisch schuifdak.
met elektrische vibrerende leren lichtstuur. Met flatscreen. En ook nog met turbomotor. Meneer de officier, zo'n wagen, dit is gemaakt om te rijden. En niet om stil te staan. Ik heb door alles en iedereen verrot gescholden. Natuurlijk wel met de rentes toe. Meneer Galeria, wat denk jij als jij dat nou zo allemaal hoort? Tja, wie van Straat-Amerika, Luigi, die had een grote plan. Maar van hogerhand, ze vonden dat de vuur centen kostte. En dus hebben ze een zogenaamde uitvoerstrook geschrapt om te kunnen bezuinigen. Want er moesten centen overblijven voor de wachtgeld wat ze dachten nu te hebben. Wachtgeld? Wachtgeld? Dat heb ik verdorie nooit gekregen. Voor al die keren dat ik voor Jan Joker voor de gesloten slaagbuim stil heb gestaan. Wachtgeld? Kan ik dat nog met terugwerkende kracht aanvragen? Rivierke, dat wachtgeld dat is voor de minister als hij eerder ophield met werken en dan geen werk meer kan vinden. Dan krijgt hij wachtgeld. Maar goed, we hebben weer van alles aangehaald wat niks met deze zaak te maken heeft. Maar ik heb nog eens dat ik het wil zeggen. Oh ja? En wie moet dat dan wel niet zien? Als maar, vrouwen justitie. De maag? Waarom moet jij dan gebruik maken van die tunnels? Dat zal ik even vertellen. In mijn vrije tijd ben ik niet geblinddoekt en kan ik dus autorieën. Ik ga nog wel eens naar de markt in Maastricht, want er staat een stedelijkse marktkoopman. En daar ben ik stiekem gezegd wel een beetje gecharmeerd van. Maar ik heb hem er nog niet durven over aan te spreken. Ik weet dus niet of de Spang had, Spangskes verkoopt, of waar het ook lange zak. Ja, en wat heb ik aan dat gepleerd was de noodhuis? Daar waren we allemaal niet wijzer van. Du wilt me toch niet vertellen dat mijn cliënt door schulden is? Nee, maar wel aan het ongeluk wat zich gebeurd was. Toen zich in een Belse vrachtauto onder de tunnel had vastgereden. Maximale doorgehuurte, 2 meter en 10 centimeter. Een camion, 20 centimeter hoger. Ja, en aangezien dat er dus geen politie in de buurt was, hebben ze de gok maar genomen. Met het resultaat knettervast en weer een paar dagen die tunnels toe. En daar is mijn vriend Luigi Galeria schuld aan. Het is toch overduidelijk dat die Belgen door zelf schuld aan zien? Ja, nee. Als die vriend, zoals ze dat zegt, de tunnel gaat hoger had gebouwd, was het gar niet gebeurd. Dus wel schuldig. Niet schuldig. Dat maakt een officier wel uit of hij schuldig is. Maar in dit geval is hij niet verantwoordelijk. Hij heeft